En ik vind het als maker altijd heel tof om in een beetje onbekende werelden te duiken. En dat hoeft niet eens per se in heel ver buitenland te zijn of... of in ieder geval niet heel ver weg, maar het kan ook zeg maar in je eigen omgeving kan je zoeken naar die dingen die je nog niet kent. Het moeilijkste was eigenlijk de research. Ik heb een meisje gesproken wat niet meer gelooft en in de moslimgemeenschap is het nog heel erg moeilijk om daar voor uit te komen. Ik heb dat meisje uiteindelijk gevonden. Het duurde heel lang. De deadline was al voorbij en toen had ik haar eindelijk gevonden. En ze wilde haar verhaal wel vertellen, maar ze wilde dat wel het liefst anoniem vertellen, omdat haar ouders het nog niet weten. Maar ze vond het wel belangrijk om te vertellen, omdat het zo'n groot taboe over het onderwerp zit. En ze vond het wel belangrijk dat andere jongeren daar ook met andere ogen naar kunnen kijken. Ja, wat ik geleerd heb is dat de mens echt ontzettend buigzaam is. Dit meisje heeft een heleboel meegemaakt in haar leven. Ze heeft een geheim voor haar ouders. Ze kan niet voor de volle 100% kan ze zichzelf zijn. Maar alsnog vindt ze de kracht om leuke dingen te doen en om te gaan met de situatie. En dat vind ik echt heel, heel knap van haar.